Vandaag is duidelijk geworden hoeveel asielzoekers in Zeeland opgevangen moeten worden volgens de spreidingswet. Een wet waar ze in Den Haag vanaf willen. Het kabinet, met daarin een meerderheid van de PVV, wil de hele spreidingswet afschaffen. Hebben alle inspanningen daarom eigenlijk wel zin? En verder in het Zeeuwse nieuws. Dit vakantiepark is mogelijk illegaal gebouwd. En Westkapelle herdenkt 80 jaar bevrijding. Goedenavond. Het moet ervoor zorgen dat er een eerlijke verdeling is van asielzoekers over het hele land. De spreidingswet. Het kabinet wil er vanaf, maar voorlopig is hij nog gewoon van kracht. Vandaag werd duidelijk hoeveel asielzoekers Zeeland kan huisvesten. En dat blijken er meer te zijn dan nodig. De spreidingswet is bedoeld om het aantal asielzoekers eerlijk over Nederland te verdelen. Zeeland zegt volgend jaar 2400 opvangplekken voor asielzoekers te kunnen regelen. 300 meer dan moest van de wet. We hebben nu om tafel gezeten van hoe gaan we nu hiermee om. En iedere gemeente heeft gezegd van dit past ons het beste. En daar willen we voor gaan en daar is ook voor getekend. Maar dat betekent niet dat die opvangplekken er nu al zijn. Dat hoeft pas in juli volgend jaar. Andere provincies, zoals Zuid-Holland, halen het streefaantal opvangplekken niet. Is er een kans dat Zeeland daardoor meer asielzoekers moet opvangen? Dat verwacht ik absoluut niet, want dat zou in strijd zijn met de spreidingswet. Waarvoor elke provincie juist een aantal heeft gekregen om vluchtelingen eerlijk over het land te verdelen. Er komen op dit moment minder asielzoekers naar Nederland dan in dezelfde periode vorig jaar. En het kabinet, met daarin een meerderheid van de PVV, wil de hele spreidingswet afschaffen. Hebben alle inspanningen daarom eigenlijk wel zin? Waarschijnlijk gaan we nu een periode in waarin de discussie ontstaat, wordt die wel of niet afgeschaft? Dat zal in Den Haag vooral natuurlijk die discussie plaatsvinden. Maar dat maakt het voor gemeenten wel heel lastig in de uitvoering, waar moeten we nu voor staan? Dat veroorzaakt heel veel reuring en daar heeft denk ik niemand iets aan. De Zeeuwse gemeenten willen meer met het Rijk in gesprek over de asielproblematiek. En 2 mannen zijn vandaag vrijgesproken van verkrachting. Een vrouw uit Middelburg stapte vorig jaar naar de politie met het verhaal seksueel te zijn misbruikt in haar woning. Maar de rechtbank vindt haar verklaringen tegenstrijdig. Zo zou ze bijvoorbeeld niet meer weten of ze nou wel of niet duidelijk had gemaakt dat ze het niet wilde. Er zijn dit jaar 100 extra startbewijzen voor de Marathon Zeeuws-Vlaanderen beschikbaar. De inschrijving is vandaag geopend en de organisatie hoopt te profiteren van het feit dat de marathon van Rotterdam al helemaal vol zit. Ze hopen dat hardlopers die daar achter het net hebben gevist uitwijken naar onze provincie. De 15e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen is op 12 april. De 55 huisjes van Villa Park Duinrijk in Burghaamstede staan daar mogelijk illegaal. De initiatiefnemer heeft vooraf namelijk geen onderzoek gedaan naar de effecten van de huisjes op de natuur. De provincie gaat nu handhaven en vindt dat dat onderzoek alsnog gedaan moet worden. Het gaat om deze huisjes, gebouwd op een stuk van camping De Duinhoeve, pal tegen de duinen van Burghaamstede. En dat is een Natura 2000 gebied waar strenge eisen gelden voor bouwprojecten. Om te beginnen moet je een vergunning hebben in het kader van de wet natuurbescherming. En dat is helemaal genegeerd. En bij zo'n vergunning hoort dat je ook een onderzoek moet doen, hè? Hoe werkt dat? Als je met zo'n plan begint, begin je met een natuurtoets uit te laten voeren door een onafhankelijk adviesbureau. En wat verwacht u dat er uit zo'n onderzoek zou komen? Het lijkt me ons heel sterk dat dat natuuronderzoek gaat opleveren, dat dat geen probleem gaat opleveren. En dan is er dus eigenlijk een heel groot probleem, want dan staat er een park wat zonder enige vergunning. En ja, dan ligt de bal bij gedeputeerde Staten van Zeeland. Dan moet het echt helemaal terug naar af, dat het eigenlijk helemaal opgeruimd wordt. Dat is een flink lastige situatie. Ja, dat zou betekenen dat die huisjes afgebroken moeten worden. Ja, als je het helemaal clean volgens de wet zou volgen, wel, als het zover gaat. Maar ja, we moeten dat natuuronderzoek eerst afwachten. Maar de kans erop dat het positief uitvalt, is niet groot. Het is dus onduidelijk hoe dit gaat aflopen. Wel duidelijk is dat de kwestie nog maanden of misschien wel jaren gaat duren. De bedrijfsleider van het park heeft laten weten dat hij niet wil reageren. Langs het spoor bij Goes kan gewoon worden gebouwd. Dat heeft de gemeenteraad besloten. Eerder deze week waren er twijfels omdat er treinen met gevaarlijke stoffen over dat traject rijden. Maar de gemeenteraad heeft toch ingestemd met de nieuwe plannen. De wethouder heeft beloofd dat bij elk bouwplan specifiek naar de veiligheid zal worden gekeken.
Zilt Radio. Net iets lekkerder. Zo klinkt het online nieuwe radiostation voor Walcheren. Met vooral veel muziek, maar ook gepresenteerde programma's en nieuws uit de omgeving. Zilt Radio. Ze zenden al een paar weken uit, maar vanavond is de officiële aftrap. Het station is opgericht door vrijwilligers die zijn opgestapt bij de Walcherse streekomroep WFM 96... waar onvrede was ontstaan over het handelen van het bestuur. Een deel van hen is nu dus bij Zilt Radio aan de slag. Er is zoveel enthousiasme en als we zien wat er nu al staat, ja, dat is eigenlijk ongelooflijk binnen, ik denk 2 maanden. Het radiostation betaalt alles uit eigen zak en heeft een studio in een pand in het centrum van Middelburg. 80 jaar bevrijding. De afgelopen weken is dat al op veel plekken in Zeeland herdacht. En vandaag was de grote herdenking in Westkapelle. Meteen maar naar Westkapelle toe. Daar is nog altijd verslaggever Ariane Lafort die de herdenking vandaag heeft bijgewoond. Ariane, wat is er op die plek daar in Westkapelle eigenlijk 80 jaar geleden gebeurd? Ja, Westkapelle was een van de zwaarst bewapende punten uit de Atlantiekwal. En na zware bombardementen kwam het hier op die 1 november 1944 tot een bestorming vanuit zee. Het wordt dan ook wel de D-Day van Nederland genoemd. De Veerse burgemeester Frederik Schoonaar schoot vol vandaag bij de bijeenkomst, bij de herdenking, toen ze het had over de ruim 170 gesneuvelde geallieerde soldaten hier in Westkapelle. We honor them so deeply. They sacrificed their life for us. I'm a mother of 3 boys, so I'm getting a little bit emotional. So, we owe them everything, and we are forever grateful. Every time it's such an emotional thought that these men were so brave, and they lost so much. They gave their life, and they were young men who could never live their life anymore, not seeing children growing up. Listen to music and freedom they have fought for. 6 stalen commando's werden vandaag onder grote belangstelling onthuld als herinnering aan de bestorming op 1 november 1944. De mensen van toen zijn hier vandaag vrijwel niet meer aanwezig, maar wel hun familie. Dit is de Australische Anne Robinson, dochter van Engelse marineman John Revell, bemanningslid van een landingsvaartuig dat tanks aan de wal zette op 1 november 1944. He's on this one and he's on this one. So this is where the first Shermans come out. That's the start. And there's another one, the second one of those to come out. And then this one, there's more things underneath. I wanted to know his story and where he'd been, and this is really the part of which makes a lot of sense. Normandy was too big, but here it's so personal. He didn't want to speak about it. He said in hindsight, after doing this one, the Normandy was just a piece of cake. Anne's vader stierf een tijdje geleden op 96-jarige leeftijd. Hij is nooit terug geweest in Westkapelle. Ja, Ariane, er zijn bij de bevrijding van Westkapelle ook veel inwoners om het leven gekomen. Op welke manier is daar vandaag aandacht aan besteed? Ja, want Westkapelle was inderdaad eigenlijk het laatste deel van de slag om de Schelde. Zware bombardementen voorafgaand aan die 1 november 1944. Waarbij ook inderdaad veel burgerslachtoffers zijn herdacht. Dat is ook vandaag gebeurd bij het Burgermonument, bij de vuurtoren in Westkapelle. Denk bijvoorbeeld aan het drama van de molen op de dijk bij Westkapelle, waar heel veel burgerslachtoffers toen zijn gevallen. Maar er is natuurlijk bij die slag om de Schelde niet alleen in Westkapelle gevochten. Denk maar aan de Sloedam, denk zeker aan Zeeuws-Vlaanderen, denk aan Vlissingen. Hier in Westkapelle vielen dus ruim 170 geallieerde soldaten, maar ook zeker nog zo'n 150 burgers. Ariane, dank je wel. Nou, de zon had vandaag weinig kans om door te breken. Plaatselijk viel ook nog een drup motregen bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. Morgen dan zijn er wel wat perioden met zon. En 's middags wordt het dan nog 15 à 16 graden. Zondag dan is er meer zon en dan wordt het een graad of 12. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie vrijdagavond en een heel goed weekend.